Goeiedag. Goeiedag, we zijn van Heer van Omroep Friesland. Ja. En de vraag is dan altijd, wat hing het op jou boven de bank? Wat hangt er bij mij boven de bank? Ja, Schilderij van mijn zus. aha. Mogen we die misschien even zien? Het is een puinhoop bij mij. Kom maar in. Nou, dat zijn de schilderijen die mijn zus heeft gemaakt. Wauw, en wat zit erop? Op die ene sta ik met mijn zus op de brommer. Ja, En die andere is mijn moeder die iets lekkers gekookt heeft en een wijntje erbij heeft. en joh, we zijn dus maar de spruitjes bezig. Ja, en we de sigaretjes draaien. Spruiten en sigaretten. Ja, het is toch wat? Ja, een wonderlijke combi. Ja, precies. Ja, Want daar vind ik dan wat beelden. Wat ben je wat spiritueel? ja, ik ben Reiki-master. Reiki-master. Ja. En wat is dat? Dat is met energieën werken. Om mensen hun pijn en hun ziektes een beetje draaglijk te maken. Je kunt het niet weghalen, maar je kunt de pijnen wel een beetje draaglijk maken. En hoe doe je dat dan? Dat doe je met handoplegging. Ah, en hoe wil je dan Reiki-master? Daarna dan word je ingewijd door een andere Reiki-master. Aha, Dus dan krijg je eerst Reiki 1, dan Reiki 2 en dan Reiki 3. ja. En dan kan je andere mensen inwijden en helpen. En dan heb ik een soort theorie en een praktijk en Ja hoor, allemaal. Ja, hè? Ja hoor. stage. Nou ja, dat doe je gewoon zelf natuurlijk. Oh, ja. En hoe kom je daar zo bij om dat te doen? Ja, dat is een heel ingewikkeld lang verhaal. Ik heb in 1997 borstkanker gehad en toen is mijn borst eraf gezet en alle klieren onder mijn arm. En toen kreeg ik zo'n dikke arm. En ik kon niks vinden wat de moeheid weghaalde, wat die arm dunner maakte. Dus toen zei iemand tegen mij van, nou dan moet je Reiki gaan doen. En toen zei ik van, nou, kost dat wat? Ja, dat kost 250 gulden. Ik zei, nou, geen 250 jaar. Maar diegene heeft gezegd van, doe het maar, ik betaal het. En als het helpt mag je me terugbetalen. En ja, het hielp fantastisch. Na 3 weken was mijn arm weer normaal. Nou, super. Tegen dank en succes nog eenmaal de sigaretten en de spritjes. Ja, doen we.